Het is vrij simpel. Alles is grijs. En leven in een grijze wereld, dat betekent dat er heel weinig dingen zuiver, wit of zwart zijn. Vroeger had ik dat ook niet helemaal door, maar ja, de grijsheid komt met de jaren, hè Martijn? Grijs gelijk mijn gedachten, ondanks een rood karakter en een groen lachje. Grijs gelijk de ouder wordende bevolking. Grijs gelijk de lucht, steeds kouder en meer bewolking. Hey, voel de kilte en zeg je kinderen dat de nieuwe ijstijd is aangebroken. En zie hun ontgoochelde ogen, omdat jij dus geen frisco hebt aangeboden. Grijs gelijk de duiven, niet meer dan een leeg symbool voor vrede. Grijs gelijk mijn oeuvre, want nooit ben ik volledig tevreden. Grijs gelijk de spinnenwebben rond het hart van deze binnenvetter. Zelfs een woordkunstenares gaat daar haar zinnen niet op zetten. Grijs gelijk de kontgaten, waar al die dichters in verdwijnen, ten einde in de annalen te verschijnen. Grijs gelijk die kerk die wij in het midden houden, door moskeeën naar de randen te verbannen. Grijs gelijk de olifant, die zich in de kamer bevindt van het Vlaams gezin, wanneer de zoon thuis komt met een Marokkaanse vriendin. Grijs gelijk de stoflong van die Waalse staalarbeider. Maar je had zijn naam al luiaard, voor het minste afgepeigerd. Grijs gelijk het slijk van de anonieme massagraven in Congo. Grijs gelijk ons vervagende koloniaal geheugen. Bewijs, Wanaki Toko. Grijs gelijk al die muizen van mensen die huizen in het Gentse. Nu allemaal aan het dweken met onze burgemeester, huichelende bende. Want ik ben ze niet vergeten, de jaren 90 en hoe bruin dat wij stemden. Grijs gelijk een tattoo op de arm van mijn grootmoe. Niet hip, maar miserabel. Echt vent, in het kamp had ze niet te kiezen tussen een drybal of een tramstamp. Grijs gelijk al die een buk die moet doorgaan voor vlees in de burgers van de McDo. Grijs gelijk al die een buk die moet doorgaan voor humor in de cartoons van Charlie Hebdo. Grijs gelijk de stoffige ruïnes van Aleppo. Grijs gelijk de Belgische straaljagers die zorgen voor de stoffige ruïnes van Aleppo. Grijs gelijk de hersencellen waarin dat gelijk mijn gevangenen zit te stressen omdat ik mijzelf schuldig heb bevonden tijdens tal van denkprocessen. Grijs gelijk de vage contouren van het publiek dat u aankijkt. Grijs lijkt de waarheid. Want dan ben ik Piet. Dan gaan we wel die twee vermeldingen nog niet door, Martijn.